Beginnen Weidum. Er wennet blijkbaar een grote concentratie slagwerkers in het mooie Graaierdorp en omkreden, want ze krijgen het voor elkaar voor de tweede keer een slagwerkfestival op de Teugjen onder de sterke naam Weidum Slag Trog. Ik ben slagwerker in hart en nieren, dus het is voor mij gewoon het vetste wat ik kind wan. Natuurlijk, als je maar een orkest mooi speelt, is dat is echt mooi, maar gewoon maar alleen nog wat sto zelfs dost, dat geeft zo'n kick. Dat is zo mooi, dat is gewoon alleen nog maar slagwerk. Haast. Ja, ik vind het prachtig. Al weekend wordt er in Weidum uren en uren repeteerd om daar een mooi lood te komen. Bandlid Jeroen Oosterwijk studeert aan het conservatorium en is van oorsprong slagwerker. Wat is een mallet band nou eens? De officiële naam is Mallet Percussion Band, om het zo maar te zeggen. En dat is dus, dat zit voor alleen nog maar slagwerk. Want het is de mallet, dat zijn de melodieinstrumenten, een xylofoon, marimba, vibrafoon. En daarna is het gewone slagwerk, dus de trommels, de pauken, de drumstel. En dat geheel, dat is dus de Mallet Percussion Band. In 2010 weer de eerste editie van Weidum Slag Trog. Een groot succes. De loods van een bouwbedrijf die doet sinds die als concertziel, zal ik dit hier weer de locatie wezen. Je ziet het plakvinger, wat je hem hier nou scheuren, dat is nogal je troep. Maar daar komt een groot podium, wordt er opgebouwd. En al je van hout, en dat kun je hier zien, je zit een heel soort hout en stijgermateriaal, nou, daar maakt je het podium van. Er komt een hele melodband op, en combo en zangers en alles. Wij wonen dus wat anders dan gewoon in ons normale concert rond te zeggen, de dwarpshuis, waar we dus krijgen te repeteren. We wonen wel eens ergens anders in. Maar wel graag in Weidum zelf, omdat het al wel heel erg, het is wel heel erg Weidum. Ik bezocht om zoveel mogelijk mensen niet mooi door uit Weidum te krijgen, of in ieder geval verwant binnen mooi Weidum. En dan is dit eigenlijk de enige ruimte wat je wat mooi kennen. En die bouwen we dan helemaal om en dat juist een heel leuk sfeertje. Het is heel anders dan wat wij normaal zitten. Wij onderscheiden ons nou mooi gewoon dat we dit doen. Het is een heel soort havenbraakkorps, dan zeggen ze maar, die het wel een heel soort promsachtige concerten doen. Dat wordt een heel soort dingen. Maar in wezen toch wij dat nou ik, alleen dan zonder korps en alleen maar mooi slagwerk. En dan vooral ik een heel soort melodische slagwerk. En dat is wel vrij uniek. Als mijn harmonieorkest speelt, of mijn symfonieorkest, mijn alle strikers, die timen altijd wat vrij. En het slagwerk is altijd heel direct. De slaast op een trommel en het geluid klinkt al. Maar bij een striker is het van hij moet eerst nog de beweging maken en dan pas komt het lood echt. En dus het is alleer volle directe. Dus voor mij is het makkelijker. Omdat ik kan gewoon tellen en dan komt het goed. En bij een orkest moet ik nog wel eens denken van, nou, wat gebeurt er? En dan komt het van, oh ja, ting. En dan bijvoorbeeld een triangelslagje, dan is die op die het. Maar dan mag het volle meer luisteren. Ja, dan mag het nou ook wel luisteren. Maar het is wel directer dan bij een harmonieorkest of een symfonieorkest. Nou is het leuk, zo'n melodband die popmuziek speelt, maar dat vregen haast een ier om tarierings om z'n vier te komen. Haast alle muziek moest namelijk door jongeerd op een nij arrangeerd worden, want bladmuziek voor melodbands looit net contempleren in de winkel. Want weer dat voor de uitdaging, het arrangeren van al die nummers? Nou nee, dat is net op zich de uitdaging. Dat is gewoon een geval van dat je zoiets doen wil en daar is geen muziek voor. Dus dan moet je er zelf wat voor doen. Maar ik vind het vooral het proces daarna is altijd heel leuk als die mensen
Dit zijn met de leden just hoeveel speelplezier dat die hebben. En als dan de ontwikkeling just van niks naar van alles. En dan komt de bassist erbij en de toetsenist en wat jong. En dan just die leden dat ze beginnen, dat hij het meer, het valt hier meer op zijn plak. Dus just gewoon dat ze hun vermaand zien. En in wezen ben ik natuurlijk, ik ben er eigenlijk om die mensen elke week gewoon te vermaand zien. En als we dan vooral het concert hier, dat er dan dus heerlijk nog vol zit. Ja, en die mensen vinden dat prachtig, ja dan, dat is toch eigenlijk wat je verdoren. En natuurlijk, ik wil een beetje van mezelf, dat ik het zelf heel erg leuk vind.